Goeiedag. Goeiedag. Wij Spreeuwenberg. Sjaak Roeven. Sjaak, zou je eens op de stoel willen plaatsnemen dat ik tegen eens een en ander volg voor het programma Tour de Lei? Is goed. Ja. Zullen we even door gaan zetten, want volgens mij halen we dit Het weer. regenen, ja. Oké, doen we dat. Ja, oké. Sjaak, Ja. dit is een echte grote vorster, hè? Ja, daar ben ik. Want we zitten in de speeltuin van Roevenmacht en Roevenmacht was die vader, hè? Ja, daar waren mijn vader, ja. Hoeveel kinderen heeft hij toen? We hadden toen 13 kinderen. 4 meisjes en 9 jongen. En op het moment zijn er met zo'n 4 jongen zijn er dood. 4 jongens in dat doet. 2 jongens zijn er dood, ja. Hey, joh. Hey, maar 13 kinderen Ja, is eigenlijk wat te begrijpen waarom dat ook een pap achteraf in de bus woonde dan, hè? ja, dat ruimte zat, hè. Ja, en dan moest hij wel een speeltuin bouwen. Ja, dan kregen we allemaal, die getrouwd waren, kregen kinderen. Ja. Ja, en toen ging pap, had pap Toes een beetje een schommelen gemaakt. Ja. En later ging hij, ik heb hier een stukje grond liggen. Ja. Ik gewoon me toch een schuutje opzetten en alles. Ja. Ja, en toen kregen we veel van tegelen, wat is dat Ja, dan? ons buiten. Ons buiten. Ja, en toen ging pap daar een beetje groter maken, groter. Ja. Ja, en later kost pap dat niet meer, weet je wel. En toen vroegen ze, en pap ging doen, toen vroegen ze als ze een stichting moesten geweren. Ja, en toen hebben ze dat gedaan. En toen is Jan Rolle, heeft er veel voor gedaan, Ja. toen in de tijd. Ja. Die heeft dat toen opgericht, weet je wel, dit of dat. Ja, en later zijn er allemaal mensen bijgekomen. ja. Ja, maar het is eigenlijk best een mooie, grote, gratis speeltuin. Ja, dat is het zeker. Met dank aan ook een pap. Ja, dankzij onze pap, ja. Ja. Maar jullie hadden ook een dierentuin bij je? We hadden toen vroeger een dierentuin, weet je wel. En ja, van alles zo. Sjaak, maar die ben getrouwd? Ik ben getrouwd, ik heb 2 kinderen, 2 jongens. Eén die is zelf stukendoor, Ja. dat is wel een klein stukendoordbedrijf. Ja. En de ene die zit bij de ECT. Oké. Dat is wel de, ja. Ja. Hey, en ikzelf, hoe oud ben je als ik vroeg me? Ik ben 67. Ja. De woon ze op Reuvel, denk ik op een Van volks. Reuvelt, ja. Ja. Narcissenstraat. Ja. Sjaak, wat heeft je eigenlijk in die zeg maar, werkzame leven gedaan? Ik heb, tot mijn 40ste heb ik gestukendoord. Ja. Ja, en toen heb ik een beetje pech gehad. Hè. Ja, en zo heb ik altijd zitten plagen. Hè. Ja. Maar pech gehad met stukken door of Nee, met pech de met de gezondheid? operatie. Oké. Ja. Ja. Want dat is gewoon werk, stukken door. Ja, vroeger wel. Ja. Vroeger was het echt zwaar werk. Want ik kan me herinneren, toen vroeger moesten ze met zo'n ijzer spiesbak op een nek. Ja. En dan moesten ze naar boven toe, spies brengen. Hè. Maar nou kunnen ze als met de zonnetje kleien, stukken door. Ja. Hè. Hey, en hobby's, hebben ze die ook? Ja, ik heb hobby, ik heb gevis. Ja, en ik heb altijd gevis en met gaan jagen. Dat heb ik altijd gedaan. Ja, en ik heb veel opgetrokken met boysroer. Ja. En Vissen, jagen, jagen, kaarten. kaarten die ik ook keer. Ja. Wat deed je dan? Toepen? Toepen, ja. Of bettoepen? Nee, toepen deed ik niet, maar ik deed toepen. Dus toepen, rekken. Ja, reuken, ja, vroeger deden we kruidjassen. Ja. Ja. En vissen, dat doe je niet meer. Dat ik niet meer, nee. Maar ik kan me voorstellen een prachtige visviever. Ja, maar dat is niet meer zo als vroeger. Nee? Vroeger kwamen er zoveel mensen, dan kon je 's avonds niet meer gaan zitten. En nou is alles weg, ik heb het niet meer. Nee. Nee, Dat is niet geëerd allemaal aan de kant gedaan. ik heb nog wat voor werphengels voor forel te vissen, maar nee. Het boeit me niet meer. Dat boeit het niet. Nee, al weet ik mijn rug en alles, ik kan geen oren meer zitten. En, Oké. ja. En jagen? Ja, ik ging altijd met drieven, met de groep E, met Boy en Piet Stroten en Willy Joerste. Ja. Ja, en dus Joep toen en dus een Bert. Theo Sloot? Theo Sloot, ja, en er waren nacht meer bij. Maar nu zien er van alle grote groep, zeg maar, ik geloof dat we met 28 waren, dan zien er nou nog, van de groep is er geloof ik nog 2 over, dat is Willy Joerste en Boys Roer. En de rest is allemaal, Die zijn er niet meer. die zien er niet meer. En
Hij is ook wel eens mij gestrapt. Ja, eindelijk hebben ze me gekregen. Waar? Toen waren dat hier achter, waar moren, die garage. Ja. En, en toen had ik een fret en toen ging ik stiekem fretteren. Ja, en ik zat met een fret erop en eindelijk een politie, werd er weer, Hanegraaf, nee, Reinders, Vanessa. Van Nes. Oké. En ik kwam, Sjaak, wat is er doen? Ik zeg, ik heb hier even een fretje erop gezet. Ja, maar dat buigt niet, ja. Ja, en ik ben gegaan, maar ik had mijn fret in de grond zitten. En later ben ik weer teruggegaan en ik gooi weer, ik zeg, kom op, biertje goed. Maar toen stond Piet van Nes weer bezig. En dat weet ik kreeg toen een proces van 20 gulden, geloof ik. Ja. Ja. Dat was een type. Ja, ja. Ik zeg maar ik heb wel eens mij huur vertellen en een goeie jager, Dat was een- die moet eigenlijk ook gestrapt hebben in zijn leven. Ja, die moet gestrapt hebben, ja. Ja. Want ook een Joep, die broer, Die had altijd gestrapt ja. en later is het een jaar geworden. Ja. En ook eens een beetje opzichter zo. Dat zei je altijd, hè. Ja. Als Joep die was heel goed met praten. Ja. Als Joep altijd zei, ja, ik heb meer geld als hij, weet je wel. Ja. Ja. Ja, en ik ben dan, in mijn tijd 16 jaar naar Rotterdam geweest, hè. Weet ik niet. Ja, daar had Jan van der Pas en onze Joep had toch een hele grote jacht. Oh, Ja, dat- toen ging ze jagen. Ja, daar gingen we jagen in Rotterdam, ja. Tussen die olietanks. Op het Maasvlakte, ja. Zitten er knieën aan? Zoveel knieën en dat zullen ze echt niet geloven. We schoten en we vongen met 3 geweren. Hadden we door 5000 knieën. En hoe lang deed je erover? Een jaar. Ja, echt serieus. Want onze Marten is ook dukker mee geweest. Ja. Dat is mijn jongste broer. Daar trek ik nou heel veel met op. Dat is wel. Die heeft nou zelf jacht in Hegelsum. En daar moet ik mee gaan. Ja. Hey, maar nou zeggen ze zoals mij, het is van dat jagers of vissers Latijn. Ja. Maar is dat net wat overdreven? 4000 knieën in een jaar? Dat is niet overdreven, want ik heb de foto's toen liggen. Ja. Toen moesten we het wild, dat hebben we geschoten, hadden we met de kroegwagen uit de wagen halen en dan moesten we nog een diploma maken. Ja, en toen hadden we dan een echte jachthut. Dus binnen knieën naar. Ja, en we gingen s'nachts, gingen we lichtbakken, dat moesten we. En dan stonden die ergens en de knieën in de knieën. Maar. Ja. Maar met de lichtbakken gebeuren, dat gebeurt nog maar één even de Maas, hè? Ja, maar niet meer zoveel. Maar dat is vaak ook illegaal, we moeten helemaal naar die kant op. Ja, maar tegenwoordig doen ze veel met lange hund, maar dat is niet meer. Ja. Struipen doen ze als niet meer. Nee. Nee, dat mogen we niet. Nee. Zeggen ze dat. Dat zeggen ze maar. Ja. Maar goed, wat is een van die mooiste dingen die ze heeft meegemaakt in In de mijn jacht? leven? In de jacht? En de jacht, ja, In die jachtige leven? dat vroeger met jurijmakers, wat ze die joeg ook bij ons, Ja. en die kost niet goed zien. Niet goed zijn. Nee, en toen hadden we toen een Euvel Wilddag, Ja. met zo'n bus en extra scheten. En toen hoorden we jurijmakers, wat ze die werken van OC van de Grinten. Ja. En de mensen met veel geld, zeg maar altijd, Ja. maar de goede mensen, die worden we bij de buurt gegrepen. En toen wil Joris, die had een hele oude vos. Ja. Weet je wat, die heeft veel gans uit trein. Die hadden we allemaal 5 bij gewonnen. En daar hadden we daarachter in de bus neergezet. En smiddags zei Joep, kwamen ze Joep, ja, ze al mijn knieën hebben ze opgevreten, de bus. Ja, dan gaan we eens kijken waar de vos zit. En we met allemaal, weet je wel, Ja. door de bus gelopen. En dan zit Jure Rijmakers tegen ons. Ja, boy, waarom heb je geen geweer? Ja, zegt Jure, dik is alles kapot. Ja, en dat ging met zo. Toen liepen we door naar de bus en ik wist waar de vos en ik stond eens zo bij Jure. Ik zeg, Jure, ik zeg, stil, ik huur de vos. Wat is jij? Ik zeg, top in een boom daar zitten. En Jure legt aan, paaf! En de stofvolk. Maar hij zoekt niet goed. Ik zeg, Jure, de vos is nog niet kapot. Paaf! Echt wel. En toen gingen we weer, en toen werd de vos met zo'n gas trein, de sterk en de sterk weer. Oh jong, we hebben echt weer, dat is wie je vroeger zei, we hebben, hè. Ja. Van die sterren, dat is van die straffe verhalen. Ja, we staffen, ja. Ja. Sjaak, maar dat is ook gevoetbald. Ik heb ook gevoetbald. Bij GFC? Bij GFC, ja. Ik ben een goede voetballer, weet ik niet, maar ik was knalkaart. Dat weet ik nog als Ik klein was mannetje knal- dat ik ging kijken naar voetballen en dan zei ze de voetbal, witte ja. verroep. Ja. Ganse witte tenues. En dat ze mij zeggen van die heet kneuk van staal. Ja.
En ik heb mijn gans leven heb ik eigenlijk nooit geen kaart gekregen of niks. Nee, maar ik was, gewoon. Gewoon. Ik heb toen vroeger al met geen gevoel met Frans Korsten en die allemaal eens toch Lee Boers. Ja. En Lee Boers allemaal zaten vier flesjes bier hebben. Voordat hij onder de lat ging Onder de staan. lat gestond, ja. Want hij was keeper. Ja. Maar dat is ook bij Wittenhorst Ik ben naar Wittenhorst gegaan, ik ben toen waar Mart van Nissen bij ons trainer. En toen vroeg hij, ja, gist ik mee naar Wittenhorst? Ja, ik ging mee. Ik hoefde toen geen contributie te betalen met z'n allen. En toen zat Wittenhorst als wie kampioen werd en kreeg een wit-zwart televisie toen. Ja. Maar we zijn nooit kampioen geworden, het was gewoon plezierig. Nou voetbalde bij Wittenhorst ook en een zekere Henk van Nog. En door wordt van gezegd dat hij razendsnel was en dik zes van. Nee, hij heeft geen kunnen voetballen. Heeft hij niet kunnen voetballen? Nee, je weet wat Henk van Nog is. Ja. De voetballen kosten niet. Maar als we vroeger die toep in de jachthut, die waren ook jager. Ja. Daar boer je met wel en dinges en hoeren en ja. Nou Henk, de huur zit, Sjaak zegt dat is gaan is een goede voetballer waars. Terwijl ze altijd tegen ons zegt van ik was razendsnel. Maar ja, als iemand schoon is, dan is hij ook heel vlot hè? Ja. Maar Henk was zo'n klein manneke, hè. Ja. Ja. Zeg Sjaak, over die jagersverleden en over de speeltuin, het verleden van de speeltuin. Ja. Daar werd ze daar wel eens mee op aangesproken. Hè? Door mensen, zodat ze zeggen van, ik ben van hoeveel best ik van de... Met een speeltuin. Ja. Ja, maar ik heb, eerlijk gezegd, ik heb nooit niks met de speeltuin gehad zo. Weet je wel, allemaal niet. Nee? Bij ons van de Roefers. Weet je wel, daar is er geen ene bij, weet je wel, bij dit gebeuren. Maar mijn papa dat wel. Papa, dat wel, ja. En toen is mam leefde de nacht, weet je wel, door. Ja, als er opening waren, weet je wel, waar mam hier altijd bij. Ja. Maar is er nooit geen ene van Roefers gezegd, zeg maar, bij die stichting gegaan. Ja. Is dit trouwens ook een van de mooiste plekjes van het bevolkingsregio voor de stik geboren is? Ik denk voor wel. Ja. Ik denk voor wel, ja. Ja. Want ik weet dat heel vroeger ook wel eens mij soldaten oefeningen had in die bus, een stukje verderop als waar dat stuk geboren is. Ja, nee, ik ben geboren. Even aan wordt achteraan waar de laatste speeltuin is staat. Ja. Daar ben ik geboren. Toen was het dus aan deze kant. Ja, aan deze kant. En toen is zijn pap met z'n door een nieuw huis gebouwd. Ja. En toen hebben we met onze kroegwagen doorheen gereden. Met z'n wel verhoest. Ja. En dat klein huisje, toen sliepen we met, ik geloof met 7 jongens op 1 kamer. En 4 vrouwen sliepen op 1 kamer. En dus mam en pap hadden een klein kamer. Ja. Dat was vroeger zo hè. Dat was zo, maar ik kan me toch niet zoveel van herinneren. Maar ik weet dat het een heel klein huisje was. Ja. Dat is wel ja. Ja. Hey Sjaak, en toen op een gegeven moment wist ik naar school gegaan, dat was stukken doos, vak geleerd, maar volgens mij waren dat er bij ook best wel veel van Roefen die dat deden. Hè? Allemaal. Juist hebben ze allemaal gestukken door de leds op zijn hij nimmer niet zoveel, Nee. want hij is, weet je wat, hij was metselaar. Ja. En die gingen vroeger dan werken in Duitsland, weet je, wie snij, weet je wel, we hebben dat nooit gedaan, maar snij, die werkte af en toe bij van de koppelbaas. Ja. En toen is hij door hergereden, maar weet nooit, we hebben eerst heen gewerkt. Ja. En toen later zijn we naar Duitsland gegaan. Ja. En als er geen in de bus geboren is, is dat eigenlijk logisch dat je iets hebt met de natuur. Ja. Of met de biersten bij de knieën, daar weet ik wel allemaal. Ik zeg, ik heb toen, hoeveel fretten? Ik heb er 12. 12 fretten? Ja, niet toe, we hebben bij Jan van de Pas zitten. Ja. En wat fretten die biersten? Dat die ook gewoon 100 brokjes. Ja? Ja. En als ze dan nog zo'n knieën hoog is, dan loopt die vet erin. Ja, die zetten we erin en dan zetten we zo'n... Ik heb zelf zo'n kistjes gemaakt, zo'n ijzeren hekjes. En die zet ik over, vroeger waren dat met netten. Ja. Maar dan kwamen de knieën niet geroerd, dan hebben we gewoon fijn zo'n hekjes gemaakt en die zetten we gewoon ervoor. En we zetten de fretten erin en dan springen die knieën erin. Maar zo'n vet is toch maar zo'n biertje? Ja, maar dan gaan de knieën van wegrennen. Ja. Maar wat duidend voor fretbenen knieën dat? Ja, dat is een fret, is precies is een roofdier, zeg maar, vroeger. Ik kom van een illekaaf. De stam van een illekaaf, ja. En die heeft een reuk en die gaat in die gaten
En die ruikt die knie en dan gaat er achteraan. En die knieën zien bang voor Fred en die komt er tussenuit. Oké. Ja. Oké. Dus Toes heb je helemaal niks met... Nee, Toes heb ik niks zitten. Ik heb hier alles bij Jan van der Pas, maar Toes ken ik dat ook niet. Nee. Want die ruikt een beetje, hè. Heeft hij ook nog een jachtgeweer of niet? Nee, ik heb nooit gejaagd. Oh, dat is zelf niet. Oh ja, dat is Nooit zo. gejaagd. Ja. Ik heb altijd mee geweest te drijven. Vroeger ben ik dan 16 jaar Rotterdam geweest. Ja. En de rest heb ik heel fijn verzorgd, weet je wel. Iedere zomer gingen we jagen. Ja, en dan om nog of 12 uur, dan gingen we naar de jachthut, dan deden we lekker oetsmieters brooien. En s'avonds gingen we terug. En dan gingen we lekker Ja, en die, eten. en die jachthut, Sjaak, die jachthut, dat was HB Met die de Schieper, hè? Ja. Dat werd de herdershuisje. Ja, dat werd de herdersjes, ja. Daar loog de jachthut. Ja. En daar zullen natuurlijk wel bierstig sterke verhalen verteld zijn. Heel veel. Ja? Heel veel. Want weet je wel, ik kan me herinneren dat die jongens je zag hebben s'avonds toen ze zat waren en dronken ze dan goed de luip. Met zoals een beer erin geschud, ja. Maar. Ja, dat was echt mooi, echt. Ja. Echt. Want, En de tijden niet te vergeten. dat was een hele mooie tijd. En we deden altijd nog het eten, dan deden we altijd toepen. Ja. En dan eindelijk een jaar, dan moest ik koken. Weet je wel, dan deed ik allemaal niks als knien en haas en rier eten. En later, we waren geloof ik zeg maar met 12 of 14 maanden. Toen had ik geloof ik 9 knieën gebrooien en een haas, rier en later was alles op. Ja. Echt waar. Wie is mama altijd zei, werd zo select de kneuk af. Ja. Ja. Maar. Ja, Sjaak, dat is juist er ook goed doet, hè? Ja. Ja. Een klein buksje heb ik. Hè. Ja. En een wandpak. Ja. Ja. Dat is kinder, zei ze straks in het ik heb begin. 2 kinderen, ja. Ja, getrouwd zijn die. Einde is getrouwd en einde zit samen. En hebben die ook bij zijn opa? Ik ben eindelijk open, ja. Ja, die Een heel klein, mooi, klein kindje, ja. klein Een meidje. Een mechje, wie Ja. had ze? Lisse. Ja, Lisse. Opa toch? ja, maar... Lise. Lise. Ja, Kijk eens dat aan. is een wacht, ja. Ja, moeten die ook in Grote voor? Ja, die woont ook, die woonde op Piet Stroot, of Piet Bertels woont het. Oké. Door die stroot. Als je nog wat in die... Als je nou terugkijkt op die leven, Sjaak en de zus, en ik zou je vragen, van, wat zou je zich willen veranderen in Grubbenvors? Wat zou je dat dan zien of in die leven? Wat zou je zich dan anders doen als wat ze nou is gedaan? Ik weet niks, ik heb het goed gehad. Ja. Wat zou je ze veranderen? Ik heb een goede vrouw. Ja. En die heb ik echt te danken dat ze beter is. Snap ze me? Want Ja. ik heb er allemaal mee gehad en dit of dat vind ik echt een vrouw. Nu ik rustig een pluimpje doen, dat die beter is. En ik heb 2 goede jongen. En een kleindochter? En een kleindochter hier ben ik heel blij mee. En schoondochter. Ja, en die zit nou wel opa. Ja, kijk eens aan. Ja, is Ja. mooi. Ja. En wat zou je ze veranderen aan Grubbenvors als je terugkijkt? Ik neem maar 50 jaar terug naar nou. Dat zoekt er Er is veel veranderd hè, in Grubbenvors. Ja, is heel veel veranderd. Ik zou niet zeggen, nee, weet ik niet. Weet ik moet veranderen. Weet ik niet. Want ik ben, zeg maar, een dorp, weet je wel, daar kom ik niet zoveel. Ik ben nooit geen kroegmens geweest. Want ja, vroeger wel, weet je wel, met toepen. Ja. Hè? Maar zo dat ik, ik ben nooit zat geweest. Ik heb nooit geen bier gedronken. Ja. Nee. Ik ging zo wel de kermis af, weet je wel, maar nee, ik kan niet zeggen wat in Grubbenvors moet veranderen. Dat weet ik echt niet. Wat mij wel opvalt, Sjaak, dat is, en dan sluiten we dit gesprek af. Ja? Grubbenvors, wie sticht door een voetbal, en toen voetballen die. Dat wij dik nog vierde klasse G. Ja. Toen zijn die gedegradeerd op een gegeven moment, en het heeft lang geduurd, maar de laatste 3 jaar is de opwaartse lijn te pakken en nou stichten eigenlijk niet meer voetbals. Ze stond zo hoger. Nou staan ze goed. Ja, ik vind dat prachtig. Ja. Hè? Kijk je ook nog elke keer kijken? Nee, ik ben een paar keer geweest, Ja. maar het boeit me niet zoveel. Ik kon af en toe een witte hors Ja. en een paar keer Grubbenvors. Ja. Ja, nee, dat is, nee. Als ik op de televisie moet kijken, weet je wel, Ja. en dat boeit me zo, dan sloop ik. Ja. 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 Huurlijk bij de leeftijd, hè? Ja. Ik hoop dat ik nog lang moet leven. Ja, dat hopen we ook. Ja. Sjaak, Ja. mag ik je hartelijk danken Ja, dat dank je u. plaats is willen nemen op die goede stoel. Is goed. Hè? En
veel succes in de toekomst. Ja, hè? Is goed. Ja?